In Huizenjacht staat elke dag een huis centraal dat in het verleden een andere bestemming heeft gehad. Deze keer zijn we in Amsterdam, waar een pakhuis is gerenoveerd tot woning. Het was een oud pakhuis en was eigenlijk een donkere hol met lelijke vloeren en hele donkere balken. En toen dachten we, nou, hier kunnen we wat mee. Het zag er niet uit, maar toch had het wat. En dat zit gewoon in zo'n oud gebouw, dat heeft het. Pakhuis Keulen is een van de oudste van Amsterdam. De naam van de stad of streek die een pakhuis had, was gekozen zodat de binnenkomende schepen wisten waar ze heen moesten. Ook handelaren wisten zo waar ze moesten zijn. Je had natuurlijk nog geen reclamefolders, dus was het eigenlijk een eerste reclameuiting. Dit is dus een oud pand, nou, dat zie je. Het is, ik noem het altijd, welcome in the dungeons. Maar dat slaat nergens op, want het is natuurlijk een hele mooie entree. Dit is het oude pand, het pakhuis, breed hè, zoals je ziet. Het is 145 vierkante meter, voor Amsterdamse begrippen groot. We waren op zoek naar een plek waar we een loft konden maken. In principe maak je in een loft zo een moderne omgeving, maar we bewaren wel zoveel mogelijk van de oude stijl en van het oude gevoel. En dat hebben wij gedaan eigenlijk door de ruimte helemaal open te houden. De balken waren zwart. Om ze schoon te kunnen slijpen moesten er 4 eeuwen lang spijkers uithalen. 4 eeuwen lang hebben mensen van alles erin zitten tikken. En dat waren dus bakken vol met spijkers. Echt emmers vol. En ze bleven maar komen. En dan was je gewoon dagenlang bezig om 1 balk schoon te leeg te trekken. Dus er zit heel veel gaten in. Maar er zijn echt bakken uitgekomen. Waaronder dus hele oude nagels. Die nog helemaal handgeslagen zijn van eeuwen geleden. Hier zitten trouwens nog een paar oude spijkers. Maar die zaten zo diep, die kreken niet uit. En we hebben er een half jaar over gedaan. En dat is op zich kort, omdat wij gewoon helemaal geen tegenslagen hebben gehad. Hier in het midden van het pand is een soort homespa gemaakt. Die echt gericht is om een rustplek te zijn in huis. Ik ben zelf spa-consultant, dus ik verzin concepten om tot rust te komen. Volgens Feng Shui doe je dat door de materialen in balans te brengen. Dus steen en hout, licht, metaal, glas, water. Dat in balans is gebracht. Hier zit ook nog de originele muur. Die hebben we op zoveel mogelijk plekken behouden. Please don't go away. Dit is de slaapkamer. Hier hebben we ook zoveel mogelijk oude elementen bewaard. Alles is handgemaakt. Hè? We wilden het ook helemaal goed doen. De muren zijn dus niet houten framepjes, maar stevige muren. Stevige deuren. Daar kon ik echt in het begin om een mooi deurtje. Daar was ik helemaal blij mee. Was gewoon helemaal... Maar alles is in detail hoogwaardig gemaakt. En gewoon weer iets heel nieuws maken is voor mij ook een uitdaging. Dus het is heel, heel dubbel. Want enerzijds ben ik gewoon verliefd zelf op dit pand. En anderzijds zijn er ook weer allerlei... mijn ogen heb ik gewoon weer opnieuw dingen laten vallen. Dus moeten we even kijken hoe dat dan uitpakt. Dus misschien gaan we het wel te koop zetten. En voor mensen die zelf willen verbouwen heb ik ook nog wel een tip. Die komt niet van mij, die komt eigenlijk van de Boeddha. Die zegt onder meer de weg is het doel. Dus de weg naartoe, daar draait het om. En het eindresultaat is niet eens het belangrijkste. En dat is ook met verbouwingen. Je moet echt heel veel zin erin hebben. En je moet het fijn vinden en leuk vinden om te doen. En om te maken wat je droom is. En als je dat niet wil, dan moet je er niet aan beginnen.